Nou, dan krijgen we dan nou de officiële opening van Willem Kooistra en Bouke Skaasma. Die meer het knappen van de ballon. En dan wanneer het Safir is dat ze al hier stikken werden, dan meten we de hele zaak open. En ik zei het je, dwars toch wel door de microfoon te praten? En hij zei, nee. En toen zei ik van, maar als toen dan een van mij oorkondig je meist, dwars dan wel. En toen zei Gerrit, wat zei Gerrit toen? Jawel. En waar is het voor je oorkondigje? Kaarten? Hier komt ie. Kom dans met mij tot aan de morgen, doordat de zon weer op zal gaan. Je bent de liefde van mijn leven en de zin van mijn bestaan. Kom hier, vergeet nu al je zorgen en dan heel dicht tegen me aan. Onder het licht van de sterren en de maan. Ja, goedemiddag hartelijk welkom bij dit extra oren. Jel oorke Friesland van normaal sprutsen zit ik hier op de 10 jongen van Zoon 8. Mijn muziek van Frisco Bijen. En dan wordt die bal in de tribune roeit door een Tilster verdediger. En dat beschut een ingooi met de klok op 45 minuten. En de stand 1-1. Je hebt bij Sportclub Koostertellen tegen Friese Boys. En dan geven wij Ternaat GSC Grens. Hier de Prins. Ja, en als je ook even op de stap was en die staat op 15 minuten en 10 seconden is je spelen. De stand hier nog steeds 0-0, maar het is wel hectisch, ja. Nou, pak de linker naar de rechterbuur en dan go. Als de blonken zien is Fries geland, de bloeien. Kom op, vrouwje. Zeelus langs mijn eigen marengaal, weggroeien. Botje mij niet wetten, nog little op terrasje zitten. Het is waar is de beste kaart, de Friese